VESA Vastgoed. Omschrijf eens in een paar zinnen wat jullie bedrijf doet. Ja, wij adviseren, begeleiden en coördineren. Wij helpen opdrachtgevers in de ontwikkeling, vastgoedmanagement en vastgoedbeheer. Enerzijds aan de advieskant op portefeuilleniveau. Dus op meerdere locaties, meerdere panden. Ja. En daarnaast haalbaarheidsstudies om te komen tot een financieel rendabel project. Okay. Daarnaast adviseren wij opdrachtgevers in de bouwbegeleiding, dus van A tot Z, van initiatief tot aan oplevering en nazorg. Okay. Ja, en de economie draait weer goed, dus ik neem aan op dit moment genoeg werk, of er liggen er genoeg kansen? Ja, er liggen genoeg kansen. We moeten natuurlijk hard werken om iedere opdracht goed af te ronden. Ja. En om de projecten haalbaar te maken. Maar dat lukt goed. Ja. We zijn recent ook in België begonnen. Okay. Dus daar eigenlijk weer van vooraf aan. Ja. Dat is wel leuk. Okay. Ik zie eerst bevragen nu al glunderen en energie uitstralen. Wat vind je het gaafste aan je werk? Waar krijg je nu echt die kick van dat je denkt, nou daar kunnen we de komende weken weer vooruit? Ja, het gaafste is natuurlijk je eigen creativiteit in projecten kwijt kunnen. Dat is natuurlijk in eerste instantie ook onze ambitie om bepaalde creativiteit ook financieel haalbaar te krijgen. Dus wij zijn toch meer van het rekenwerk, van het theoretische benadering. Maar de creatieve kant van het verhaal is natuurlijk ook heel erg leuk om dat te integreren in plannen. Dus dat vind ik het gaafste aan mijn werk. 2011 begonnen, 7 jaar geleden dus. Veel mooie momenten meegemaakt. Wat was er nu toe je moeilijkste moment of beslissing? Ja. Was dat de start of ergens op? Toch wel ergens in het midden. Investeren in je bedrijf zonder dat je meteen ziet dat er iets uitkomt. Ja. Dat is natuurlijk altijd even spannend. Ja, die aanloopjaren? Die aanloopjaren gingen goed. Die gingen goed, maar op een gegeven moment kom je toch op een moment waar je moet uitbreiden, waar je capaciteit tekort komt en waar je moet investeren in de toekomst. En dat is wel een lastig moment. Ja. Maar goed, we zijn er hartstikke blij mee dat we het op deze manier hebben kunnen doen tot op heden. Okay. Wat is dan de succesfactor? Dat mag je toch wel zeggen. Als het niet succesvol was, dan bestond je niet 7 jaar. Ja. Wat is jullie succesfactor? Denk ik? Ja, wij hebben vanaf het begin eigenlijk het woord verbinding hebben wij voorop staan. Wij leggen de verbinding tussen de exploitant, dus de ondernemer en zijn vastgoed, zijn huisvesting. En dat is voor ons de onderscheidende factor. Wij willen mensen met elkaar in contact brengen. Wij willen dat op een hele leuke manier doen. Die verbindende factor in ons werk, die loont zich uiteindelijk om iets met een team op te pakken. Ja. Dus niet alleen maar in je eigen straatje, maar vooral verbinden met de mensen die ergens specifieke kennis van hebben. En verbinden anno 2018, is dat dan helemaal online of niet net de mensen aan een tafel zoals deze samenbrengen? Wij werken natuurlijk in een redelijke traditionele sector. Ja. De vastgoedontwikkeling, vastgoedbeheer, vastgoedmanagement. Is dat zo? Ja, traditioneel? Ja, dat is toch wel traditioneel. Wij proberen daar onze eigen draai aan te geven. We hebben ook een aantal innovatieve projecten waar we aan werken, waar we de komende jaren ook in gaan investeren. Mm-hmm. Dus wij willen wel bijblijven, om het zo maar te zeggen, om die markt goed te bedienen. Dat mensenmens zijnde, kom je dat toch ook wel van pas in de traditionele sector vastgoed? Ja, absoluut. Ja, het gaat toch om vertrouwen, mensen kennen, iets nakomen van afspraken. Dus dat betekent dat wij een heel hecht netwerk hebben, zakelijk netwerk hebben. Wij organiseren ook jaarlijks een verbindingsborrel vanuit ons eigen bedrijf. Ja. Waarin wij relaties, leveranciers, aannemers, installateurs, architecten uitnodigen om te komen. En om met elkaar die verbinding op te zoeken. Dus wij zijn wel, hebben daar de nadruk op, absoluut. Ja, je bent nu 33, dus toen je begon was je 26. Jong voor een ondernemer. Heb je daar ook nadelen van ervaren eigenlijk op die leeftijd? Ja, in een adviesrol is het natuurlijk dat je op een bepaalde ervaring teert. Ja. Dat was wel een moeilijke in het begin, dat je samen met je collega's ergens voor staat. Maar dat je zelf als jonge ondernemer daarin misschien niet helemaal als vol wordt aangenomen. Maar goed, dat is de uitdaging om dan toch een opdrachtgever te overtuigen met pragmatisch en deskundig advies.
En om zo te komen tot het eindresultaat. Dat lijkt me net ook die extra kick te Ja, geven dan, niet? heel Dat je leuk, laat zien van kijk, het is me gelukt op die Ja, leeftijd. precies. Ja. En natuurlijk grotere acquisities, grotere projecten. Zijn natuurlijk iets lastiger als je begint, maar door een bepaald track record ondertussen te hebben opgebouwd, gaat dat goed. Ja. Als je jong bent, dan wil je er vol voor gaan. Hè? De klok stopt niet om 5 uur, Nee, neem ik aan. klopt. En dan ga je ook niet meteen de deur uit, of wel maar naar een volgend evenement of netwerkevenement. Ja. Het is een clichévraag, maar de balans werk-vrije tijd, heb je hem al gevonden? Bestaat die? Hoe doe jij het? Ja, mijn persoonlijke ervaring is dat dat wel heel erg nauw bij elkaar zit. Ik heb eigenlijk nooit de ervaring dat ik of zakelijk bezig ben of met mijn privéleven. Dus ik heb daar volgens mij wel een mooie balans in gevonden. En bij mij vloeit dat in een natuurlijke wijze vloeit dat over. Dus daar ben ik wel blij om. Oké, dus daar heb je eigenlijk wel al de rust in gevonden. In die Ja, dat gaat goed. Okay. Dus laten we dat zo goed houden. Om te horen. Wat is op dit moment, op zich economisch gaat het goed, in de branche gaat het daardoor ook goed. Maar wat zie jij op dit moment als toch wel een van de grootste uitdagingen in jouw branche, waar je toch misschien een beetje stiekem zorgen over maakt? Ja, precies. Ja, die zijn er wel. Wij hebben natuurlijk, wat ik net zei, wij werken veel aan het rekenwerk, de financiële kant van een investeringsproject, van een vastgoedproject. Voor welke ondernemer dan ook, van een kleine horecazaak tot landelijke grote investeringsprojecten. En de kunst is natuurlijk om nu de aanneemsom, het bouwen van het object, om dat natuurlijk financieel haalbaar te maken. Dat is een uitdaging op dit moment. De prijzen zijn gestegen. Daarin moeten wij tot op zekere hoogte mee. Maar daar zit natuurlijk een grens aan in je haalbaarheid. Dus dat is wel de grootste uitdaging. Zodat het ook betaalbaar blijft uiteindelijk voor de consument om het object te kopen. Ja, met een gezond rendement, zeggen wij altijd. Precies. Ja. Tot slot, als jij nu terugkijkt op je eigen 7 jaar als ondernemer, wat zou je als tip geven aan iemand die nu in jouw sector, de bouw of de adviessector, wil beginnen als je daarop terugkijkt? Wat is jouw tip voor hem of haar? Nou, een goede tip is natuurlijk om uiteindelijk je plan te maken en het ook gewoon te doen. We hebben de ervaring dat toch een pragmatische aanpak en het ergens voor gaan, dat uiteindelijk de drive is om een succes te maken van jouw bedrijf. Dus dat betekent just do it, zoals de grote sportleverancier ook zegt. Ik denk dat dat wel een goed advies is. Er gewoon voor gaan en wel goed voorbereid natuurlijk. Niet als kip zonder kop, maar bereid je goed voor en ga voor. Doe het. Leer mensen kennen die je kunnen helpen, maar waar je ook af en toe eens wat minder aan hebt. Dat hoort er ook bij. Dus met vallen en opstaan gewoon ervoor gaan. Just do it. Ja, precies. Dankjewel. Dankjewel.